Muziek van Dirk Meeldijk was het even met Ik hou van jou. Nogmaals een hele bijzondere goede middag via de 105.6 en vhradio.nl. Zijn ze dit even voor jou, de hits, uitsnits? En je kan natuurlijk altijd even reageren op 06 82 66 82 20. Nogmaals een hele goede middag. De eerstkomende 2 weken weer aan het draaien voor de minder bedeelden. Dus de mensen die wat minder hebben, willen we graag wat extra's geven. Dat doen we door middel van een radioprogramma. Zetten we dat in elkaar. Dus proberen we bij de mensen wat spul te krijgen, wat lekkernijen. Vroeger hingen wij al een geheime zender. Dan mocht je eigenlijk net uitzenden. En nu hebben wij een evenementenfrequentie en dan mag je ook gewoon zenden. Dan mag je tot 2 januari uitzenden. Vorig jaar hebben wij 35 mensen blij gemaakt en die hebben we blij gemaakt met €50. Dan hebben we nog een veiling, dan doen we de veiling, dan ben ik helemaal wild. Dan gaan we het opbod en dat gaat ook naar de mensen die het nodig hebben. En zo proberen we. Ja, het is maar een klein stukje, wat ik al zei. Het is een druppel op een gloeiende plaat natuurlijk. Maar ja, de 1 keer modaal, die hebben het ook al moeilijk op deze tijd. Nog een bingo hebben we nog, een karaoke. En wat hebben we er meer? Draaiend rad en nog een feestavond. Allemaal voor het goede doel. En hoe gaat het? Ja, het is ook maar de eerste dag, dus het is altijd even ziekje hoe het gaat. Voor de eerste dag hartstikke leuk. Lekker druk, gezellig. En hij staat lekker druk met de catering. Ja. Maar dat is wel in de hand. Baltjes is gehaktbaltjes. Ja. Ja, is die zelf maken? Nee, ja, dat is je wel. Mensen kunnen hier gewoon, zodra we hier in deze studio zitten, kunnen ze langskomen. En nou hier ben we dan even live, maar we kennen dus ik van oud thuis draaien. Oké. Dan maak je connectie met internet en dan komt het ook op de radio. Zo doen we dat. Dus jullie zitten net alle dagen hier? Net alle dagen, nee. Nee, we hebben het werk er nog nergens natuurlijk. En de horen dingen. Ja, dat gaat ik gewoon terug, hè. Ja. Op de radio wordt het wel bekendgemaakt, worden mensen ook wel uitgenodigd. Het staat op je site. Ja, het staat ook wel op de site. Ja. Het is eigenlijk een keer Adricia en Sjaak die het organiseren. Ik ben er wel bij om te helpen. Ik maak de website en ik ga een beetje te hulp. En, ja, het is altijd leuk om met elkaar te wijzen hier. Ja. Het is altijd leuk om mensen blij te maken. Ja. En wat ben dat voor man? Ja, piraten had er niet in, hè? Ja, hè? Ja. En wat is dat dan? Wat, hè? Wat is dat dan? Ja, dat is gewoon het gevoel, het piratengevoel. Dat gaat nooit weer bij. Als je 1 keer een piraat bent, dan gaat dat nooit weer bij. Wil je verzoekje vragen, dan kan dat altijd op 06 82 66 82 20. En dan komt dat helemaal goed, hè? Nou ja, wij kennen elkaar al... hoe lang kennen wij elkaar, Sjaak? Ik denk een jaar of 30. Ja, ik denk het. Ja, zoiets. Ja, maar Nou, denk ik. Ja, en Gerard ken ik. 40 jaar. Gerard ken ik van 2006, denk ik, zoiets. Nou ja, ze kwamen elkaar al even zien. In de piratenwereld kom je altijd elkaar weer zien. Ja. Ja, hè? Ja, heel raar, maar dan kom je altijd dezelfde mensen weer zien op een of andere manier. Ja. En dan denk je, nou, het is toch wel leuk. En toen kwam we op het idee om de hits voor stits, om dat met te doen. En het is nou legaal, maar is het illegaal net leuker? Nou, weet ik net. Dit jouwt ik wel weer een leuk iets mee. We hebben alle meeste keren in de zaal, dus dat jouwt ik wel weer een bepaalde spanning mee. Dit is wel leuk. De feeling is goed. Als mensen je hem steunen willen, hoe is dat dan? Ja, die moeten ons even een app sturen. En via de website kunnen ze zich opgeven. Nou, ik zou zeggen nog een protte succes, Marcel. Ja, dankjewel. Dankjewel. Mooi aan de waar.